Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik met jullie een nieuwe trendeditie van Essence uittesten, namelijk de Pumpkin Pretty Please. Dit is een hele leuke collectie waar ik zelf heel erg herfstsferen van krijg. En het leek me leuk om deze met jullie te gaan testen. Ik ga je in deze video wat meer informatie geven over deze collectie en ik ga de producten met jullie uittesten. Dus mocht je benieuwd zijn naar deze collectie en of de producten het waard zijn om aan te schaffen, zou ik even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Nou, ik zal even wat meer informatie geven over deze collectie. Het is ook echt een herfstcollectie. Het is een collectie met oranje tinten. En ja, je krijgt er gewoon heel erg een herfstgevoel van. Er waren nog meer producten verkrijgbaar dan die ik nu heb. Maar ik zal eventjes het persbericht, de link daarvan die op mijn blog staat, wel eventjes in de beschrijving zetten. Want ik heb, er was ook nog een lip patch, die heb ik bijvoorbeeld niet gekocht. Ik ga even beginnen met de nagellakjes. Er zitten dus twee nagellakjes in deze collectie. Dat zijn deze. Ik heb hier allereerst een oranje kleur. Dit is de 01 Pumpkin Patch Princess. Die heeft dus een hele leuke oranje kleur. Die heb ik ook al gebruikt. En dan heb ik deze kleur. Die draag ik op dit moment ook. En dit is de 02 Autumn Leaves and Pumpkins Please. Het zijn hele leuke kleurtjes. Ik vind de kleurtjes echt super leuk. Je zou er bijvoorbeeld ook nog een pompoen nail art mee kunnen maken. Als je daar heel erg goed in bent. Maar ze zijn dus mat. Het zijn matte kleurtjes. En je ziet het ook. Hij droogt mat op. Hartstikke leuk. Ik heb ze gebruikt, maar ze chippen heel snel. Je hebt heel snel lelijke stukjes erin zitten, echt beschadigingen. Vond ik echt jammer. Als je er nog een topcoat met glans overheen gooit, gaat het ergens nog. Maar ik heb zelf ook een matte topcoat gebruikt en ik heb deze hand nu letterlijk al 3 keer gelakt om hem nu weer netjes te krijgen voor deze video. Dus qua langdurigheid vond ik ze niet echt fantastisch. Maar het zijn wel echt hele leuke herfstkleurtjes. Dan heb ik een creamy shadow liner. Dat is deze. Deze komt in een doosje. Heeft deze een naam gekregen? Zo te zien niet. Dit is dus een eyeliner waar je in moet dippen. En er zit dus aan de ene kant een kwastje. Kijk, hier heb je dan het product zitten. En daar kun je dus met dit kwastje in gaan dippen. Dus ja, dat is deze shadow liner. Dan heb ik een color changing lip oil. Dat is deze. Heeft deze een naam? 01 Pumpkin Kisses en Autumn Wishes. En deze zou je lippen dus ook al verkleuren. Hij heeft een pompoenextract en een voedende werking. En daardoor zou je glossy lippen krijgen en zou je ook een roze tintje achterlaten. Dus dat is die. Dan hebben we een hele mooie matte lipstick. Dat is deze. Die ziet er dan zo uit. Deze heeft de naam, heeft hij een naam eigenlijk? Jazeker, 01 Sweeter Than Pumpkin Pie gekregen. Ja, deze droogt dus, is gewoon mat van tint, dus daar ben ik heel benieuwd naar. En we hebben een heel leuk oogschaduwpalette en dat is deze. Even kijken wat we hierover kunnen vinden. De palette is gestemd op het ditjaargetijde met bruine tinten, oranje tinten. En er zit ook nog donkerblauw en groen bij. En ja, daardoor passen deze kleuren perfect dus bij het najaar. Er zitten ook hele kleine pompoentjes ingedrukt. Als je heel goed kijkt, dat vond ik wel heel schattig. Dus dat zijn de producten. Ik ga eventjes alles erbij pakken en dan gaan we het gewoon eens even uitproberen en kijken of het bevalt. Nou, ik ga gewoon eventjes beginnen met de lip olie. Dan hoop ik dat hij gewoon intrekt en dat ik daarna nog de lipstick eroverheen aan kan brengen. Mocht dit niet lukken, dan haal ik hem er wel eventjes af. Ik zal hem allereerst eventjes swatchen.
Hij ziet er zo uit, dus je ziet een beetje roze. Dus ik ben wel benieuwd. Ik zal jullie even wat inzoomen en dan zullen we hem eventjes aanbrengen. Nou, tijd om deze even aan te brengen. Hij ruikt wel heel lekker. Hij voelt best wel lekker aan op mijn lippen, moet ik zeggen. Je ziet ook gelijk dat hij een beetje roze kleurt. Ik vind het op zich niet verkeerd. Ik denk alleen niet dat hij voldoende zal intrekken voor de lipstick. Maar goed, ik vind hem tot nu toe wel heel erg fijn, moet ik zeggen. Dus ja, dat is wel een pluspunt. Nou, voordat we met de ooglook starten, zal ik eerst even een paar kleuren swatchen. Zodat we kunnen zien wat de pigmentatie ongeveer doet. Er zitten matte en shimmer kleuren in. Vind ik zelf wel heel leuk. Dit is de pigmentatie, dus op zich ziet het er wel heel erg leuk uit, moet ik zeggen. Dus ik ben wel heel benieuwd of het ook lekker te blenden is en zo natuurlijk, want dat is altijd een beetje de hamvraag, vind ik. Ik zal eventjes jullie inzoomen en een haarbandje indoen en dan zullen we eens eventjes kijken wat het doet op de ogen. Nou, het fijne is dat er dus een spiegeltje in dit palet zit, dus daar hoef ik me niet echt druk om te maken. Eventjes kijken met welke kleur ik wil gaan beginnen. Ik denk dat ik met deze hele lichte kleur hieronderin ga beginnen in de arcadeboog. Gewoon om een beetje kleur te creëren. Ik zal je even iets omhoog zetten, want anders dan kijkt het natuurlijk niet zo lekker. Ja, laten we dat gewoon maar eens eventjes gaan doen. Ik heb mijn ogen al van tevoren eventjes geprimed. Dus er zit al een oogschaduwbasis op. Nou, maakt dat het meestal wat handiger, zeg maar dat er meer kleur van afkomt. Maar deze kleur is vrij licht zoals ik zie, maar dat is eigenlijk als transitiekleurtje helemaal prima. Ik vind het heel fijn dat ze hebben gekozen voor een spiegeltje in de deksel. Dat vind ik toch altijd wel een fijn pluspuntje. Ja, voor de lichte kleur is die eigenlijk gewoon voor nu eigenlijk helemaal prima. Daar ga ik dan overheen met deze oranje kleur. Dat is een wat donkerder kleurtje. Die ga ik dus eigenlijk een beetje over de lijnen heen. Dus ook een matte kleur overigens. Ga ik gewoon heel licht overheen. Dan vind ik hem eigenlijk wel heel leuk zo, moet ik zeggen. Dat ga ik natuurlijk eventjes blenden. Natuurlijk heb ik weer mijn grote blendingskwast. Het is altijd feest, altijd als ik dit soort video's ga opnemen, is het weer tijd om mijn kwasten te wassen. Oeh, ik vind wel dat ik hem heel erg vervaag. Ja, je ziet hem nog wel, maar hij vervaagt wel aardig, moet ik zeggen. Dan ga ik in de buitenste ooghoek met deze donkere kleur. Dat lijkt me leuk. Dat stempel ik altijd een beetje, dat heb ik al wel vaker verteld. Oeh, pittig kleurtje. Maar wel heel leuk. Ook die gaan we natuurlijk eventjes blenden. Blenden is het sleutelwoord. Lijkt het. Niet te hard blenden, want anders blend ik natuurlijk weer helemaal weg.
Het wordt wel leuk. Nou ga ik op het bewegende ooglid dit kleurtje aanbrengen. Deze, dat is een soort shimmer kleurtje. Dat lijkt me wel leuk. Er zitten eigenlijk gewoon te veel mooie kleuren in dit palette. Ik hoop wel dat hij een beetje goed gepigmenteerd is. Nou, deze mag wel wat opbouw hebben. Ja, leuk. Ja, ziet er wel heel leuk uit, moet ik zeggen. Dan ga ik met een klein kwastje in deze kleur. En daar ga ik een beetje mee aan de binnenkant van mijn ooghoek aanbrengen en op het wenkbrauwbot. Een heel klein beetje doe ik hoor, want anders wordt het wel heel heftig misschien. Maar gewoon om die lijnen even een beetje strak te trekken, zeg maar, ook onder de wenkbrauwen. Ja, ik vind het wel heel leuk. Dan is de ooglook voor nu klaar. Zo ziet hij er dan uit. Ik vind het zelf wel heel leuk geworden. Dan gaan we natuurlijk door met het proberen van de eyeliner. Daar ben ik wel heel benieuwd naar of dat ook gaat werken. Nou, ik zal hem uiteraard ook eventjes swatchen. Ik zal even het dopje eraf halen. Dit wordt nog wel een uitdaging, omdat je dus en hierin moet dippen. Dit is de pigmentatie, dus het is niet super intens. Ga kijken of ik het op mijn ooglid krijg, maar ik heb er een klein beetje een hard hoofd in, heel eerlijk gezegd. Omdat ik zelf wel meer ben van een intensere eyeliner, dus ik ga hem er eventjes indippen. Komt ie. Ja. Het zit erop, maar daar heb je het ook wel mee gehad, zeg maar. Je kunt er niet heel erg makkelijk indippen met dit kwastje. Nou, intenser dan dit gaat hij niet worden. Op zich is het prima, maar ik hou toch altijd wel van een iets intensere eyeliner, moet ik zeggen. Ik weet het niet. Nou, zo ziet hij eruit. Ik zal de ooglook eventjes afmaken met mascara en een oogpotlood. En dan kom ik bij jullie terug om ook even de lipstick te gaan testen natuurlijk. En laat ik ook even zien hoe de ooglook er dan uitziet. Zo ziet de ooglook er dan uit als hij helemaal heeft afgemaakt. Ik vind hem wel heel leuk geworden, moet ik zeggen. Ik ben er wel weer heel tevreden over. Ik vind het er wel gezellig uitzien. Inderdaad, ik krijg er wel echt een beetje herfstsfeer van. Of herfstgevoelens, moet ik zeggen. Dus ja, ik vind hem wel heel leuk. Nou, zoals je kan zien is de lipolie nog heel mooi roze. Ik ga in ieder geval eventjes de lipstick swatchen voor jullie. En dan ga ik de lipolie er even afhalen, zodat ik de lipstick kan aanbrengen. Ik ben wel heel benieuwd hoor, naar deze ook. Zo ziet de swatch eruit. Dat ziet er wel heel gezellig uit. Ik zal de lipolie er eventjes afhalen. En dan zullen we eventjes de lipstick aanbrengen. Zo, lipolie eraf. Voelt nooit zo heel prettig. Ik heb allemaal van die kleine haartjes voor mijn gevoel in mijn mond. En dan gaan we de lipstick even aanbrengen.
Ja, leuk. Hij ziet er leuk uit, moet ik zeggen. Ik vind hem wel heel gezellig eruit zien. Ik vind hem wel heel mooi. Geeft hij af? Dat is even de vraag. Nee. Zie, je ziet alleen de swatch nog. Hij geeft verder niet af. Ik zal eventjes mijn haar verder even op orde maken en dan kom ik even bij jullie terug om te bespreken wat ik nou al met al van de producten vind. Nou, mijn eindconclusie van deze collectie. Nou, de nagellakjes, daar heb ik het natuurlijk al over gehad. Daar hoef ik verder niet meer bij stil te staan. De lipolie vind ik echt heel fijn. Ik vind het kleurtje leuk wat hij afgeeft. Ik vind hem prettig aanvoelen op mijn lippen. Dus dit vind ik echt top. Dus dat is echt wel een aanradertje. De lipstick vind ik ook heel leuk. Ik had hem misschien iets donkerder verwacht. Maar in combinatie met de ooglook vind ik hem toch wel heel erg mooi. Dus hier ben ik ook zeker tevreden over. Ook omdat hij niet afgeeft. Het oogschaduwpaletten, ja. Die vind ik gewoon heel leuk. Ja, ik vind de pigmentatie goed. Ik vind de kleuren gewoon er leuk bij passen. Ook gewoon, ja, helemaal. Ja, het thema gewoon helemaal. Het spreekt me wel aan. Het zijn wel kleuren waar ik van hou. Dus die vind ik ook zeker heel erg goed. Ja, die eyeliner. Het werkt op zich wel. Maar ik vind een eyeliner die gewoon dat een pen is. Of gewoon zeg maar een dip eyeliner in zo'n potje vind ik makkelijker. Want ik vind het gedeelte waar je in dipt vind ik gewoon te klein. En het kwastje is eigenlijk te breed. Dus het komt niet helemaal lekker tot zijn recht. Daarnaast vind ik hem gewoon niet heel intens. Ik hou zelf wel van een iets diep zwartere eyeliner en dat mis ik bij deze. Dus ja, deze, het werkt wel, maar ik vind het gewoon niet het beste wat ik ooit gehad heb. Dus ja, ik vind het een beetje een twijfel, product. Ik denk niet dat ik hem direct zou aanraden, omdat het gewoon niet heel handig werkt. Nou, ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd wat jullie van deze producten vinden en of je er zelf ook benieuwd naar bent. De collectie ligt vanaf november in de winkel. Voor deze collectie geldt op is op, want het is dus een limited editie. Ik heb deze collectie trouwens online al gekocht bij de Boozy Shop, omdat die daar al eerder verkocht werd. Ik hoop in ieder geval dat je deze video leuk vond om te zien. Ik ben ook wel benieuwd wat jij uiteindelijk van de look vindt, wat ervan geworden is en of jij zelf producten uit deze lijn wilt gaan kopen. Ik wil je voor nu in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken of op mijn kanaal zelf. Daar staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je een melding zodra er een nieuwe video online staat. Vond je deze video leuk? Doe zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je bedanken voor het kijken en hoop ik je bij je volgende video te mogen zien. Doei!